Zondagmiddag was de zaal van Schouwburg Venray gevuld met alleen maar kinderen. Zij konden genieten van alweer de 13e editie van Kindermuk. Hazenkeutels en hazenkeutelinnekes van Rooi! Kijk, en dat is nou wat ik bedoel. Ik hoop dat Marcel Thomassen voor eens en voor al genezen is dat dit gewoon in één keer kan. De voorstelling was er een vol met dans, zang en toneel voor en door de kinderen van Venray. De meiden van de kindergarten mochten de show openen met een swingende dans. Wij zijn zeg maar een gospelkoor. Wij doen een gospelkoor. En hebben jullie daar heel veel voor moeten oefenen? Ja, best wel veel. Gaan jullie zelf ook carnaval vieren? Ja, ik ook. En weten jullie al hoe jullie verkleed gaan? Ja. Ja, ik ga er niks over zeggen. Ja, ik wil muisje met 2 vriendinnetjes. Bjorn Jansen en Wout Klaassen verzorgden de rode draad in de voorstelling. Er was behoorlijk wat dans tijdens Kindermuk te zien. Onder andere van Bruce Dance Factory, Dizzy en Zoe Bussers die een zeer atletische dans voor het publiek deed. Esmee Donders en Amber Houtman zorgden voor een stukje humor tijdens de voorstelling. Zij brachten de kinderen aan het lachen met hun Dr. Corrie act. Vandaag gaan we het hebben over zoenen met Loes van Meid. Wil je mij wat tips over geven? Nou, je moet het gewoon zelf willen. Inderdaad, het gaat vooral om dat je het zelf wil. Want als je het niet wil, is het ook niet leuk. Ja, en je moet er ook echt goed in gaan. Begrijp je wat ik bedoel? Begrijp het helemaal, Loes. Ga maar verder. En je moet je mond niet te open en niet te dicht doen, maar gewoon een beetje ertussenin. En dan doe je Dat is een stukje van School TV Weekjournaal. Ja, en zij heeft dus allemaal verschillende afleveringen gedaan. En wij hebben dat gecombineerd met zoenen en anders zijn. En hoe vinden jullie dat het gegaan is? Ja, volgens mij ging het echt heel goed. En de hele zaal was volgens mij erg aan het lachen. Want toen wij aan de beurt kwamen was het echt... Hey, dokter Corrie! Dokter Corrie! Dokter Corrie! Dat was wel heel leuk om te zien, te horen. Het was een drukke middag voor de 10 acts van Kindermuk. Zij moesten zondag 3 keer op het podium verschijnen. Maar ook voor de organisatie is het altijd een behoorlijke klus om de dag op rolletjes te laten verlopen. Zo'n dag die begint op zondagochtend om 11 uur voor de commissieleden en iedereen die achter de schermen meewerkt. Om 11 uur verzamelen we, dan spreken we het draaiboek nog een keertje kort door. En iedereen gaat vanaf 11:15 ongeveer zijn eigen taken uitvoeren. En dat houdt in de zaalwachten die als vrijwilligers langs de kant staan om de kinderen te helpen als er iets in de zaal is. De commissieleden die de artiesten begeleiden, de regie die samen met het geluid en het licht nog wat dingen doornemen. En dan de hele dag door, 3 voorstellingen lang zijn we daarmee bezig om alles volgens het draaiboek uit te voeren. Ook het winnende liedje van het Kinderliedjesfestival en goochelaar Rinaldo kwamen voorbij tijdens de show. Tot slot bracht de Raad van 11 en de Garde van de Hazenkeutel nog een liedje waardoor de kinderen in het publiek van hun stoel afkwamen en begonnen te dansen en springen. Prins Bart de Nurste mocht samen met zijn adjudanten de voorstelling afsluiten met hun nummer. Een op de 8 kinderen in Nederland is te zwaar. Dat is een verdubbeling ten opzichte van 20 jaar geleden. En dat aantal blijft nog steeds groeien. Oorzaak? Een verkeerd eetpatroon en te weinig beweging. De Tweede Kamer debatteerde onlangs met de volksgezondheidsminister over of de aanpak van dikke kinderen wel werkt. Het convenant Jongeren op Gezond Gewicht, dat opgericht is in 2009, kost te veel geld en levert te weinig op. Maar wat werkt wel? In Venray is in september 2013 een particulier initiatief opgestart om overgewicht bij jongeren tegen te gaan. Een multidisciplinaire aanpak waarbij kinderen fitnessles krijgen, een voedingsadvies ontvangen en worden gestimuleerd door een ervaringsmedewerker. En dit allemaal onder de naam Vet Lijp. Het team richt zich niet alleen op de kinderen, maar ook op hun ouders. Nou ja, de ouders die kunnen een steunende factor zijn. Hè? En ook wordt door de ouders vaak bepaald wat er gegeten wordt, hoe er gegeten wordt. En daarom is het heel belangrijk dat de ouders ook kennis opdoen over de voeding, over het bewegen. Dat ze de kinderen stimuleren dat bewegen leuk is, dat gezond eten ook leuk is. Dat ze leren wat koken is. Overgewicht heeft niet alleen lichamelijke, maar ook veel psychische gevolgen.
Juist daarom is een goede begeleiding bij deze kinderen belangrijk, weet ook ervaringsmedewerker Alda Hagens. Ik was als kind zijnde dik. Daar ben ik heel erg mee gepest. Dat vond ik niet leuk. Ik ging de clown uithangen en uiteindelijk ging ik lijnen op een heel verkeerde manier, zonder begeleiding. En dat heeft mij de consequenties gehad dat ik 17 jaar lang anorexia nervosa gehad heb. En daarom vind ik een hele goede begeleiding met een multidisciplinair team zoals VetLab. Ja, daar vind ik heel veel kracht in zitten. In totaal doen 5 deelnemers mee aan het programma. Mirte en Gilles zijn 2 van deze deelnemers. Het gezamenlijk sporten met andere kinderen die ook met overgewicht kampen, ervaren zij als zeer prettig. Ja, ik vind het gewoon heel leuk, want je kan wel gewoon met elkaar praten en dat soort dingen. Maar je kan elkaar ook heel erg aanmoedigen en het is gewoon heel fijn om dat zo samen te doen. En vind je dat dan nog moeilijk om te gaan sporten? Nee, ik vind het gewoon heel erg leuk en ik wil er ook graag wat aan doen. Dus ik vind het gewoon hartstikke leuk hier. En ik doe het eigenlijk gewoon voor het sporten, maar niet alleen voor mijn overgewicht. En jij, vind jij het moeilijk om te gaan sporten of vind je het gewoon hartstikke leuk? Nee, want ja, iedereen moet dat kunnen doen. Zou jij het iedereen aanraden om te gaan sporten? Ja, dat is niet alleen goed voor je gewicht, maar ook gewoon, dan hou je conditie. Mirte en Gilles zijn erg enthousiast over het sporten bij VetLab. Toch weet fitnessinstructeur Jannie Barends dat het niet gemakkelijk is om sporten onder kinderen te stimuleren. Nou, ik merk wel dat het vrij lastig is om de jeugd te motiveren. Zeker omdat deze doelgroep het vaak wat minder leuk vindt om te sporten. Ik probeer ze te motiveren door toch wel wat veel variatie in het programma te doen. Dus wat ik net al zei, de ene keer gaan we naar buiten toe. Andere keer doen we binnenoefeningen, samen oefeningen. Dus om en om met elkaar, zodat ze ook goed contact met elkaar hebben. En ik merk dat dat wel heel goed werkt. Ja. Ze komen elke week terug, dus dat is een goed teken, denk ik. Met de kinderen die meedoen aan VetLab gaat het goed. Hun conditie is zichtbaar vooruit gegaan en het gewicht is bij de meesten gestabiliseerd. Doelstelling is niet dat de kinderen al op zo'n jonge leeftijd op dieet gaan. Ze krijgen een gezond voedingsadvies. De kinderen blijven minimaal een jaar actief bij VetLab. Sinds gisteren hebben de dorpen Merselo en Vredepeel een wensbus op proef. De wensbus is bedoeld om de leefbaarheid in de kleine kernen te behouden. De wensbus is een project, opgezet vanuit de provincie. Omdat grote bussen niet efficiënt voor kleine dorpen zijn, wil de provincie maatwerk. Dat betekent kleine busjes waarvan de inzet door de bewoners zelf wordt geregeld. In Merselo en Vredepeel is een pilot gestart. Woensdagochtend werd samen met de openbaar vervoergedeputeerde Patrick van der Broek een eerste ritje met de bus gemaakt. En wij waren de tweede, want er is verder nog geen gebruik van de wensbus gemaakt. Volgens de dorpsraadvoorzitter komt dit doordat de mensen de opzet nog niet kennen. We hebben wel een paar keer al gepubliceerd in het krantje, maar die enquête moet nog uitgezet worden. Er is best heel veel vaart achter gezet vanuit de provincie. Dus, maar waar we de eerste zijn in Limburg, daar zijn we geworden. Maar er moet nog heel veel gebeuren om het alles goed op de rails te krijgen. De bewoners van Merselo en Vredepeel hebben vandaag een enquête in de bus gehad. Met behulp van deze enquête wil de organisatie de behoeften van de inwoners inventariseren om een passende voorziening te maken. Theo gaat ervan uit dat de bus 2 keer per dag een vaste route via het station gaat rijden in de ochtend- en avondspits. In de uren daartussen rijdt de wensbus op aanvraag. Om een bus te bestellen moet je als bewoner de dag voordat je wil reizen voor 3 uur 's middags een belletje plegen naar de coördinator. Vrijwilligers uit het dorp mogen in de bus rijden. Jacques van Meijel is een van deze vrijwilligers. En ik had tijd over, dus dacht ik, laat me dat gaan doen. En puur voor om het op de rails te zetten als het ware. Want het moet dag gaan lopen en in het begin is het altijd moeilijk. En voor de rest is daar gewoon afwachten al. En een ritje maken met een bus is nooit geen probleem. De proef loopt voor een periode van 6 maanden. Elke 2 maanden wordt de pilot geëvalueerd met de provincie. De dorpsraadvoorzitter hoopt dat er veel gebruik van de bus gemaakt gaat worden. Ook een structureel gebruik en dat we daarna door kunnen gaan met de pilot.
Maar de mensen moeten het zelf willen. Als de mensen er geen gebruik van maken, ja, dan is het ook gekke werk om zoiets op te zetten. De burgers of de inwoners van Vredepeel, Merselo, die moeten het zelf gaan willen. Want anders dan zeggen we van, ja, we hebben het geprobeerd, het is niet geslaagd, het zij zo. Mensen maken van andere vervoersmiddelen gebruik. Ook op andere plekken in Limburg wordt geëxperimenteerd met de wensbus. De test is tot stand gekomen in samenwerking met Veolia en de Vereniging van Kleine Kernen Limburg. Honderden tieners uit Venray en omliggende dorpen genoten ook nu weer in de Schouwburg van zang, dans en muziek, veelal uitgevoerd door leeftijdsgenootjes. Rond 6 uur begint het al druk te worden bij de Schouwburg. De meeste jeugdcarnavalsgezelschappen zijn al gearriveerd en het wachten is op de club uit Gijsteren. Ieder jaar verzinnen ze een ander vervoer om naar Tienermuk te komen. Dan draait de meterslange hummerlimousine het Schouwburgplein op. Toch was die limousine niet gepland. Ja, we hadden eigenlijk een helemaal open DJ-wagen geregeld. Met muziek en geluid en DJ erop. Maar om 3 uur zag het eruit tot het bleef regenen. En we hebben gezegd van ja, dan moeten we snel iets anders regelen. Dus mijn goede vriend opgebeld, Paul uit Vielingsbeek van de Limo-verhuur. En we hebben nog snel deze witte, superlange limo kunnen regelen. Het begint zo langzaamaan traditie te worden dat de jeugdraad uit Gijsteren met speciaal vervoer komt. Sinds wij als gemeente bij gemeente Venray aangesloten zijn, komen we elke keer naar Tienermuk met de kinderen van groep 8 in speciaal vervoer. Zo hebben we al een Amerikaanse schoolbus gehad, een limo hebben we dus een keer gehad, een hele grote Amerikaanse vrachtwagen, ja van alles, een legertruck. Ja, dus elk jaar weer wat anders, een super verrassing. Volgend jaar met de Skelters. Ja, ik weet niet of ze daar enthousiast voor krijgen, maar je weet maar nooit, we laten ons weer verrassen. Honderden tieners bevolkten inmiddels de grote zaal van de Schouwburg, terwijl achter de schermen de voorbereidingen voor de show werden afgerond. Waarom ben jij zo klein? Ja, er staat iemand achter mij. Dit zijn mijn handen. Is dit de eerste keer voor je dat je in zo'n pakje kruipt? Nee, al de 3e keer. Dus het gaat allemaal vanzelf dadelijk? Ja. Wat is jouw taak vanavond? Garden. Dus je moet een dansje gaan doen? Ja, en zingen. Heb jij ook nog een speciale taak vanavond? Ja, een beetje presenteren en verder genieten. Ben je zenuwachtig? Nee, valt wel mee. We gaan nu over tot het voorbijhalen van ons eigen jeugdtrio. Met als eerste Uitslag Jury! Als tweede Uitslag Melvin! En als laatste onze enige echte jeugdprins van 2014, Prins Sander! Ik heb nou het woord aan onze Prins Sander. Net als bij Circusmuk zitten ook bij Tienermuk enkele hoogheden en speciale gasten achter de artiesten op het podium. Zo, dat is mazzel, hè? Helemaal vooraan zitten? Ja. Ik weet niet. Waarom mag jij vooraan zitten? Dat heeft eigenlijk geen reden. Helemaal met je snuffert bij alles wat er gebeurt? Ja. Ik weet niet of ik het goed ga zien, maar ik hoop het wel. Welke school zit je? Rijland. En in de kleedkamers worden de laatste voorbereidingen getroffen. Wat gaan jullie nou dadelijk doen? Optreden. Wat voor optreden ga je doen dan? Een toneelstukje en dan gaat Cas alle landen van de wereld opnoemen. En heb je dat al eens eerder gedaan? Nee. Dus vanavond voor de eerste keer? Ja. Zenuwachtig? Ik niet zo. Maar de jongens wel? Ik denk. En
En zo waren er 1,5 uur lang allerlei acts van zang en dans tot freestyle en beats. En in de kantine hebben ze broodjes en soep. En ik heb gehoord dat ze lekkere hanensoep hebben. Hanensoep? Dat is kippensoep met ballen.